Big ass. Kom. 1 minuut 43 seconden kan ik nog doorfilmen. Oh. I'm gonna step so like this. Oké, dan moet ik zo stappen. Zie je? Stay hier. Wij horen af en toe de trein. Look at this. Ik ga eens kijken gewoon. Oh, it's dead. Wat? Just, it's dead. Only. Okay. Captain Caveman. Ga je hier naar daar springen en dan daaruit en dan de volgende? Er zijn Ik nog. hoor iets. Ik hoor niks. Jij kijkt in die kant, ik deze. Zeg jij iets? En ik hoorde. Oké, we gaan hieruit en dan gaan we naar de overkant. We gaan in de volgende springen gewoon. Ja? In de volgende springen. Oké. Wait. I'm gonna do this.